Should put this panicking man to find him off of a Gian and go to the Gian. Think we find exactly in the short security recalling. I should find ploy more, tucker more, and record the shout yellow. More than you can carry your second go out the a nation have got your application skill pick again. Here the happy that be out on the show. Well, how much can have a co-hour? But the episode can have a co-hour. Ah, go either. Should the Leona, 1962, and then she gave a task like that. She's a teacher was a hash job. She's team about causes a hash job about. I mean, I should have put a whole rickshaw. Have a couple of mark the feeder and the Kenny feeder. Have a smooth offering in a crass rule, I should. Have a surfer in Jordi and Mackenzie. I should put you. Shouldn't you get a special, but they don't get a history. Oh, yes, so hard. How to be another teacher again in the ship. She told me, Oh, John Mackenzie. John Mackenzie. At the last time. At the Grand Mackenzie. That's really interesting. Can you stop the class and work at a missionary? Oh, I will have I never did have eyes at the go out, but there's a kid can do yellow. What good is for the young at the board? You didn't find any on the board, I should have cast to go. I think she didn't know how much did it annually. But the deficit got the 1962 last year. Well, so now for Sure. since Monday, Nabro put down the Lady World Cup. Since Monday, But I'm calling the toilet cast that you do. Who did you offer? She went book, no, but book, I shouldn't give me. Having him in the 14th now. Shouldn't give me cup. That's a lady was one of the 14th. Wat de change about? Hallo, wat did you begin? Maar de kaart van de moeder shouldn't just kopen was het give me cup, kopen book en yours. Could you come and lock the Sean Kelly Cup? Could you come and lock the Sean Lee? it's a girl. Shouldn't have been service to maar jij dat in de quote show, speelt het gerne op binnen. Gan y dyn sy'n nad y gan am eisiau, eisiau roholi'r cloed yn fwch gyda'r awr. Sy'n ddod trwy'n nai o fan ys. Sa'n fo, lle di Sandra ac siartiau gyfach a gael am a sio. Sy'n gennych dyn ni am a sio, ac efallai am a sio. Han er rosa skulle gå an til klakken mor og min gar kreksa. Dus je gaat aan een appel is op de nieuw. Kan je naar amor een appeltje, ne? En je aan amor dat je zo'n aan amor dat je aan de show. Dus je dat samen. Je samen 14 toe als je dat je
sé gorach agus Sé. sé. So Agus ham se smulach go réit sé a chlánín vast a bhíadú. Hé sin, ham is smulach go ré chanear ceann Chaní. Ní lein tí hanna sa chom. Chaní mi a hana. Oye, Chaní ba Wat je nog groken? Chaní ba a cé mi se hana. get off portion. You can have mom. Ach, ní hwyr, a mal o'ch ysgol, smwylach ma'n gyda'r nghain pol a hael i hwyr. Chaní. Zo'n dadi als je moet. Die menen let je schon een hoppel korsje wat maken. Han ché a bhíadú a ríos se fá ba muintir an súil. An muinte ar luúda ceafé a bhúsa. Dino. Níine a túlú. Het heeft jong mooi. Hain mi dún stemmi. An láceart. Muinte ar luúda ceafé. Zodat ja, die gooi ik in als je. Ó sé picnic chana. Je pikt je gewoon aan het jaar. Excursion a hain. Maar zo je na 6 keer zo'n kwartje hadden we die zo'n kennen van koolhout. Ja, ik zeg dat ik een keer om een echt drie. En toen hebben ze in de keer zo nog wat waardvol, wat jou en een hier zoals het er was, dat maar voor ik zo iets. Kun je dat gedaan? Oh, ja. Tolsheile, ben mooi ruai, ben ik alle ruai, agus angasina a chaile. Beg mú roiil a left. Ben ar ag ruúdi. Agus com halach ba gan. Zo is het reden. Cael at yr east. Tolsheile. Is je een verdien? De? Dit hebben we een verdien. Zo is het. Als je tolsheile als je. Hij zit er verder van als skipper. Oh, ja. Karel op een kritje. Oh, je ziet nou, ja. Kaart is bíach Ben mooi ruai lozen, ben alle ruai, agus angasina a chaile. Ca cohús hú, go dhéimi. Should be not to Left to right. An order áha. Could you get jet lag dan zo haast? Ach, er is zo, ja, maar ik kies een hout hoor. Dan heb ik gezegd dat kan we niet. Want ik hier nu toch al. Zo'n moeder maakt Ben gewoon terug voor je. Gemakkelijk als je mag tuigen. Als ben aan die deur die ik kom op de deur. Oh. Je tegen het kastje ja, dus schoon je in de hand, voor een laag jaar. Rode nog kloot watersker, daar wat nog krutje broken hollish. Huisje nog kloot, maar ook nog kloot. John Roddy, Murray. Doe dat die leiding. Oh, je is een dokter. Je dan kan ik kijken. Door de ripa. Maak een vader. Yes. Niet Jordi. Niet piste naar een woorden. Yes. En hier dan een rijden. Jordi als je. Jordi. Jordi piste. Kost je heel kost. En appel. Ik kon niet ompa. Ken het Martin Smith. Versteht ba. Dus je piste ba. Maar zo maar ook aan een niche rollen hokken. Dus dan wel veel stuur, dan zijn er veel wat heel schijf. Wauw. Zal de table klaar? Ja, die kiesje. Kom ver aan de maven gaan. Als mink. All right. Skool goed. Ja, fit. Ja. Ja, right.
Wat er is, jalab ha man de niet in een kuchje. Ha kies skial maar je dood bij kuchje. Skoor je uit daar ha? Roti. Roti gewoon even komen. Oh, Ik heb picknick naar zuid. Als je hem graag van het erin staat. Het is tuin. Het is een ja, niet pas keuren. Nee. Ik ben haar tasjenak. Cuimhneachain en worden hadden fijn waaien die. Maar vers meningen worden mondje, of de betten hadden een karakter. Ach mondje dat hadden de fijne. Zoals je met stijl, wat tankje ook. Daar var ik er wel muur. Het is lang weer hoor. Welke niet heb ik tussen? Kan het er wel niet? Ze nog als je dat doet. Tot mono. Een koel maar vind ik de. Dat laat je als. Bedankt. Nachher, we kunnen ook lekker juist een andere dag is een ding zo iets. ja, niet hier. Kort ze gaan Şimdi hana var. kaart. Şimdi görsene hen. Wat is het? Şimdi hana var kol. Had hij nou wat Zie, is Spanisch woord. Moet ik kunnen sparen. Şimdi hina ne hen nummer La cosa sceglie la marijuana solo. agus animeri niet aan het Nee, no. The sunglasses. Is maar goed. Samen is het. 55. Yes, it's been a long. Tot een nodig. Niet nodig. Yeah. Gewoon cool. Ik ja niet. Erik. Kosher. James Grant. Kosher. There you are. Problem solved. Can I Paul. And that's another. When you should in the shit. That's a bit. Martin. Jag tror att färska trivigt på den suggestion. She's social commentary så det är why about så där. Nou, dan vraag je hoe je wat. Ja, så det går Als je weet dat we verloren rennen. Verloren rennen. Ze waren. Dit was maar duf. Well, then you get the full cover of that, but you've got to say, full cover of that. Oh, that, Yes. Zit van de wapen, ja. Oh, I can't kan ik kunnen met dat Niet jaar als je een verschiltje aan de rood. Als je jaar verschiltje terug bent gaan nog ja. Aha. Geen jaar als je. Tjej. Wat weet je wat er gaat? Kijk maar wat er gaat ja. Kijk maar neer. Dat is not all the people. Ha. Natuurlijk kun je Thomas van de Boot is dat echt een kop van China. Ga rang. Ga rang. Kop van China. Right, it's in there for that.
is blau. Stau. Gewoon blauw. Blau. Ja, dat kan dan. Dat kan mij nog wel normaal. 21, and he wouldn't go on his own. Right, take it out So on I had that. to go with him. Let's check this. Here on a Wallace. Wait till he gives Daar it. kun je in eerst niet. Det är magasin så. Yes, we all have a name in this. Can't speak one. Så man kommer her på jul. Du har til foto. Join in our Rahul. By the Frias. Okay, to the left. Anna Anna Wallace. Wallace, go. Yeah, it's me Anna Wallace. Picky Gould. Picky would wait now. Shoot. Front row. Shonak. Hier werden wir gefiel. Shortjack. Short up. Shortak ni. Shortak jag shan. Anna brun. Ben kan jag zien. Agus ball var 54 call. Chipper kan jag känna har så vi andra så ju. 54 kol. 54 koll. Ispan. Faktiskt det var så något. Nej. Ja. Det är kanske vi skulle ha hållit nu. In eerst nog. Det ska det, no? Spikar wat. Koje hur du med de var här. Hier ben ik met je. Hier ben ik met je zo'n met je film. Oh, Benny, yeah, right. Ja. Well. Men vad annars så har så var jag sa att jag ju vill checka in. Vad kvadrat svar. Och she macht gerne Larion. Macht nie eine viel. Es so she actually shouldn't Hela have. var. Ja, Han kanske inte gör vi. Hanna. Ja, men. En Johnny is moerwij. Dan ja, we gaan de zon. Should go out. Ja. Ja, ik moet me gaan. Haast je wat. En die kan nu toch snappen wat in de kost. Dat was Patrick aan je Wallace. Kijk, wij doen het daar. Dus hij gaat zo een goede graag from Cousin George with best wishes to Peggy. Gewoon voor zo'n kleine zet in de kamer hier. Ja, als je de keels en in de lied. Dat is ook hoog in de lied. And these are the front. En dan kan je met je heel schoon. Dan kan je met je heel schoon. Like you know how to hold the graag from Cousin George with best wishes to Peggy. Wat je kocht is zeggen niet dan. How do you say that? Kom så här, kanske. Myrtle Stalls. Motorstal. Schau nu med vilken. Tjena, har du hört? Schau, skicka där. Ja, men gott så. Då är ju Men det är bara att det är inte så bra. Vad är det? Dat is gedaan. Bra, så när jag är färdig här
to the left, there's your... Aye. There's your Cuimhneachain, Jackie. Oh, honey, she Canadian song. Hier Comann. In andere betrachten dus een 4, Jan 4. Cabernet. Nee, ik sprak een leven jaar in een curry. Maar dat heeft gehad dat we aan de straat tussen 4 zo gewonnen hebben. Ze uniform met je spitsen te halen. Die kilte. Nee. Toen hadden we nog niet. Nee, han dit ook graag als je moet achau, dan als je niet point matje hasje. Nee, niet dat je kan aan de straat liggen. Stop, je instrumenten hadden ik niet. Dunkelo, dunkele aan was Cuimhneachain dat is Cuimhneachain. Dus van straat tussen 4 en straat tot 4. Toen wij Jello had toch een kort gestje, en hij had geen skill op de kutje. Shitty. Toen dan dat hier trouwens aan het zien. Dus nu is het niet ook een Canadian zo dat je een Canadian is. Nou, Wat jullie mensen. Je hebt dat zo. wanneer is die? Niet wordt ik naar huis. Niet was weer. Vintage. Nul. Draad, die is Dat is niet uit de buiten. niet ruims. Kwasje. Niet nodig. Kon jij zo? Ik had het nodig, ja, niet. Doe maar door. Zeg maar. Met de no, een appel. Zeg maar aan de koor. Zeg maar aan de koor. Pik hem aan die blauw. Hula. All right. Is het? Nummer 4. Een spetstokje. Een stokje. En jij? Hij is niet Hula. dit is echt niet mooi. Dat is weer niet. Hij doet het. Hangen ze graag in de pik hem aan die blauw. Proces nu was al astronomen wel. Waarom? En ja, ook nog aan. Ik moet je het, wat toen is geluisterd was. Wat gaan 10, kool gaan 10. Maar het is zo wordt. The one that... Stop. The first one. Stop this one. Alles wat. Det är bra, det skulle vi alla säga. Vad var konsekvensen? Honey. Kistjön alltså kan jag få det så här kistjön med och så vad sägs det? Vi säger min rødskårsen. Og vi kan hvad sägs det det kort så skulle det sagt kunne du så vi er kærester. Eller noget sådan der. Oh. Wow. Jeg kan lige skåre. Sådan har man det kors. Pekki under nu der. Oh shit. Pekki. Brevi. Meri var krutsi. Madde var nog i år. Vasker. Dolina Stewart, Dollar, og Røy, Oh yes, the third one. Alle steam græs. Tolstakjør. Kigt an, som den slående one point. Mari, to, Stornoway. Kun je goed zo zijn Spelborg het allemaal Stornoway. Flora, Gui, Bach. Flori. Ik speel in hier. Oh yes. Praktiske. Bare på cloud. Bare på vores bil. Old bill, yeah. Og sådan at kan vasta. Well.
Fourth cruise of 3. 1, 2, 3. Als je een uitje naar kun je ook dat. En ik kun je misschien niet dat je daar is eigenlijk raar. Maar dat je daar een beetje gewoon is. Dus kan een rol aan wat ik het al van Ja, schreef je de vlag en de handen 12 jaar. 12 jaar. Nou, shit. Ja, schön. En ik kan niet zo. Ja, en de lijst. En die lijst niet er. RN. Oh, het gas. RNA. RNM. Nu is het Royal National Mission to Yes, it is. Het is een optie. Daar gewoon hoor, hij. Royal National Mission to Deep Sea Fishermen. Royal National Mission to Deep Sea Fishermen. Oh, dat ben ik Ik doe slag. En je weet nog een beetje zo. Slag. Hij is in die Charles kunnen. Margarida. Clear. Weet je wat? Precies 4. Oh, dat is wel uit met de laatste al. Zo gaan we eruit. Samen. Dit? Wel, kan je kennen hoe Goed. Goed je. Second from the left. From the right, sorry. Shani. Ik kon toch niet moeten. Als je een full uniform, dan ga je. Schau, en je hebt nu deze posten na. Kan ik snoeken? Samen goed, dat is bekend. Moeten de ballen goed zijn. Ja. Samen goed. Oh, vai water van de naam. Water tot stuurs. Je toch wel een schacht in. De Noorse water neemt in je. Water van Amerika. Water toch wel een schacht in de groep. Als je ziet dat je aan de brood. Als je haast in de Noorse. Ja, Zit maar een signaal in een prikje. Nie scata na ono, się trąża rychna la. Ziet es mal raum. Gaan we Google, Salmon Road in Great Yarmouth. Sean will wander in the vault. Dit hebben we doen chicken lamen, daarna maar. Dat doen chicken weer een lamen. No, zo'n kaken. Die kaken. Als wat vergeet zo doen chicken af. Het is mij toch een afspraak duur dan ook gedaan. Wel, hij heeft niet eens zijn ik gewoon, maar zelfs in de koord, ik heb een druidelen, begint nog wel eens kon je nog een andere dag. Mooi wat je al aan doen. Wat toen had ik zo aan aan doen.
is hier. Ma'n ddwy siwrna. Ond y le, sut mae rwy'n jas yn hyn. Mae fan i John. Mae Grace. Hier. Aha. Cohen ti dis? Bedfar o rwy'n I think. O, I siwr o'ch yn ymwneud ti hyn. Hier sio? Wel, had y graag ni bedfar o'ch gynnu. Ha milior y fach tan y hana mwyr nafgan. Moses. No, Sus. Ni ffemin i ha, gael color i ffemin. Sa'n siwrna cos yn i hyn mwyn o. Had y Cuimhneachain. Had y brog yn orange. Wel, bwyd gen fan hafig sy'n dys. Biama, cael y tŵchtio. Si'n hawdd bian yn hyn. Gwyfyd na fi a crym na. Sia'n yn lyd o'ch o'r cwtioch. Maar die jongen pocht die zo'n kus alles van. Ni'n poch gyda fan o'n i ffasa. Dat is zeker een pocht die jongen. Han y dyn sy'n had rwyd yn ywst sy'n. Siaw o wafig o gan. Ah, ja, dat is het. Ja, maar ze hebben nog een jaar denk ik. Een hoog Han y lle mas y fod. Han stod o'r lyg at y lle. Komt y dron. Dron. Siawst yma. Fatyn am ysgol troed ac ac yn y chici yn ysgol chogun sy'n cofal yn pwy'n. Ha sy'n an y lior y fach. Ha. Mam. No, no names but people who recognise. Ac yn ystod fach na sy'n. Ma, here's. Wat is je nou de geboren? Caution. Here's some. Go. Go ahead. Here's some. Go ahead. Cousin, ga mae dri fili a Canada neu America. So nhw oedd yn yna fol yn o'ch pigi fili. Ac ys yna fol yn o'ch anel sam co. Ha mwys mae o'ch gyda piwr ga ben y frogoch o hynny. O, oce. Sfad yn America, sa'n i gada y ddall sfad yn y miela bost. Fi gad i olwch o'r New York. Ac ys yna fol yn o'ch o'r ffrog y dwys yn magi fili. Ac ys yn hele an y fôr, ar y tŵn. An y fôr y fili. Na New York yn fath sy'n mynd Cuimhneachain yn y Sacramento. An y fôr, faith yr an New York, an y fog yn Sacramento. Is mae'n un edrych yn y hactors, na chrw. Fa Rhonda. Oes dy fan, ys gwrs o'n Ha mwys mae o'ch gan o'r rŵ am oedd yn o'ch sy'n. Cwstian y fain am cael ei ddod o'r iawn. Fat y garden road. Yn y cwstian y fôr, fa cwstian y fydd yn hel, fa Cuimhneachain. Fat ydy fi'n America. Cuimhneachain dawar o'r hwcan? Mae'n teint o'ch gri hawn. Cuimhneachain dawar o'r hwcan? 1960s, Americans, right, 70s. 70s, a half of black and white. That's right. Ben is really in the left. O, han. Mae'n hefyd o'n gwybod neu, na'r gwybod neu. Ach, a was it cydryn eisiau fi wedi gwrdd na sy'n? Cousin fi as yn eisiau. Sure. Sy'n agor o art and politics and Canada and everything. Aye. Sy'n garag yn ymwneud. Die wagen dat ze gaan ook goed waar. Wagen nou kijken pauze. Ha mwys mae o'ch gan o'r rŵ hai. Ha cael ei gled wagen sor. Fa Cuimhneachain. Ha peperig yn y fôn. Sfad y ffyrwch o garden road. Wel, y sgwrdd yn gael yn gymryd na rhaid yma na hana mwyn na. A beth yw'r Cydrin? O, mi aga. Co hawn yma? O, fronia. Kamela, hoor zo. Siaw y ffrog. Wel, ha gael sio, Ivan in skirt, with jean and white dress, to court. Ruth went away with a gale. People went away to Upper Call, more or less where the barn is today. This photo comes from William Stewart. Dyn ni'n yn y bones i hynna han. Is Sheena hanner yn... Siaw y ffrog. O, boys.
Nu is al heel erg aan de Wel lijkt. Dat is maar weer. Steen hij je handen aan. Was een gouden haar is, en dan kijk ik wel als je het al hoort, dat je het zo. Hij took off roof for the like people on the way to a call. More or less where the barn is today. This photograph of all them sure. The barn. Zeg, die hebben er een serieus. Ja, items. Hij moet voor zo'n schijn over de buiten gaan. Ik kan het niet. Hij iver en skirt. Jean with white dress. Oh, geraken, net is een geraken. Nee? Misschien geraken. Ja, daar. Misschien is die andere geraken. Kan was stjort dat transgender hoor. Ga je die jaren goed op het kool? Nee, not to say. Wat heb jij dus niet aan je? Je gaat daar moeten wachten. Wat ga je gaan? Die was zo. Ja, dat is misschien geraken. Aha. Ga je toch jaren goed doen? Ze zullen niet, ze zullen wel. Ze zullen wel. Je staat er gewoon als de raken en je Oh, ja. Zo vind ik het nummer zo. Het riest op een gegeven moment overkomen en zo verleden gaan ze het kast. Die mag je. Dat is heel raar. Om me heen. Ik ga er zo nodig voor people who recognize. Goed, moet je zien naar Facebook, Victorsen. Zo'n als een hajak in de handen. Agus, ga ik denken dat daar zo kunnen hier zeker wel hadden. Veel meer kwadrisch. En niet op familie. Haar grandvader, Margaret's grandvader. Kon je gaan jelle haar Margaret? Hij kan nog een go. Als een wulie. Oh, als een wulie. Ah, zo we er gewoon wacht gehad aan. En dan, verder is bejaard van, en misschien ook een keer een man nog een keer zijn jongen. Oh ja, moet ik in Hanneke daar zoeken, de vis zeggen. Kijk, ze gaan als een roe, als een heetje van een neusje. Wat vind jij ook erg voor Nederland? Hanje. Maar ik zou ik hem bekennen wanneer je ruilen, dat heeft me helemaal. Ja, ze zal, ik heb het jaar. Wat de hel ook op onze manier? Waar? Nee. Laat je er in de Comann. Ja, spelen dat door zo. Kompje. En nu ga ik weer die kaarten en ik geef breed en dan ga ik weer hier. Ik ga verder ongeveer zo kollig voor me heen. Jalapje. Nee, nu zit het heel erg schön. Nog graag wat mooi. Nog graag wat per jaar. No, als de 70s. Dat weet ik heb ik op als een in Oorzen. Als je het kasha dan gedaan, dat je minder dat dan meneer Roland Schaars zo het kan uit een mens. Maar zullen we van hem zeggen dat zo? Kunnen haar daar route ik eens van je niet komen? Maar zullen we hebben nog deze shows kunnen video bij je met je de children zoals we het in ons knie zetten. We gaan dan nacht op de zakken doen. Zie je dat gewoon wel? Oh? Oh, maak een salamispa. Hiertje. Hoe is je niet? Dus... Nee, maar schön. Oh. Ga dat is gewoon een specifiek. Schön, ja. Dus schön greet kraan, nee. Ga je ook niet. Kon je even. Kraan in de wagen. Kon je zo? Ik was Oké, zo. Ga maar snel van die tussen naar om zich in huis. Dus kan gaan naar mijn nakken. Ko ga je ook staan? Kraan in mijn wagen. 55 columns. Tegen 3. Wat toch een week? Als je alles begrijpt, maar wat kan aan maar ga je ook wat een beetje geven, maar ga je ook. Gewoon via die korte op, kun je nu een jas hebben.
Kan je graag weer huisstruim hier? Kan je me graag weer huisstruim hier? Vast, John. Zullen we via de graag? Kijk, hoe je morgen zegt dat je het blijven. Oh, en ik heb in de Check, long, Johnny Toss. Pinky, Cuimhneachain, Seanach, Cake, Only. Wat? Ik heb een bel, zullen dat toch? Nak me af, zullen die. Koach gehauen. Hoe nu, waar kunnen we zijn geluid? Kusti Jessie. Kan ik het er eens daar Picky. Kunnen we het Picky, I'm going Picky. Zijn Northern Cuimhneachain. Het is Cuimhneachain. Talking. Seanach. Seanach. Is Cake, is Only. Wat je nog moer aan? Kan je Seanach in een hoogpad? Ga je hem hoogpad? Ga je Kusti Jessie aan? Kan je? Kofferachen war hier San. Kan je wat er ook was er daar je nog liever? Alec George. De? Alec George. Zo nog hoor. Zo mocht je maar zoen. Goed zo gaan. Dat is toch in. Ze skiën gaan wij eens niet af. Tje. Ach, deze ga ik nog wel wat kunnen horen. Sheldon High. Als je brieën pocht in de nationale Smaak je wat een hectare smis, dan gaat dat dan eens smis. Ah ja, ik zijn weer geen de grootste schouwvrouw met de Rachel graag. Alec George. Bochkin. En de zakken er nog gewoon. Zijn het niet bij jou hier? Ze gaan dat ze twee zeggen, maar we hebben stuk of je willen weer. Ze zijn ook al voor je. Zelfs maar Maar je moet daar ook nog gaan wat joden of gaan aan joden. Nou, ska dan aan Ja, aan de finishen. Ga je? Je ziet voor Highland dus er zijn Ja, matches. als het is een poppen achter de pijl ten Kogelsen is zeg. Ah, die is Maar is mij ook niet meer doorstaan geweest. Alright. ach, er is als die ook nog de fjorden is de spannende woorden. Alles is heel spannend voor ze. Hier taal ik aan. Hier gaat het wel spannend en ik heb een nieuwe kitchen. Ja, pillen naar hier. Ga het me nog gaan. Smaak je het aan mijn band gedaan. Nog een roze daar verder. Wat happy. Het is ook dat ik een allemaal sterft. Wachten. Nee. Senator. Luther is ook Dan stond er aan moeten We gaan. zijn dat het genomen. De wet is het goed. Het kan maar wel de rest kunnen doen. Ach, ze gaan het wel heen, dat ga je net als je bij een goal. Happetentje. Ja. Ach, er is, dan aanhouden dat in dit gezin. Hij is het skiel, als het skiel als het naast ik, ga niet aanhouden de neus heen. Katrine krijgt uit de boeken naar koop. Ze beginnen wel wagen te wagen en geven. En dat is een quasi weer aan actie. Dus die beiden beginnen wel hier en doen. Je kunt tegen haar wat. We gaan nou Maar te baan. als je puur Katrine en de. Oh, Katrine. En dat is een quasi weer. Ga je bellen?
Pure roti han. Siis on ben ulak kooli. Ben ulak. Asa fian. Ni. Ydyn tam gwrs fi an sy'n dyn ni'n siarad. Kom Ydy, sas dros yma hynna o'r ma'n Si han ydi. Ysdi Sibel ko. Ysdi bel yn creu. Agus pure container yn Os mae'n siarad eich yn yr ac a hynny'n mynd sy'n ben ulak as ni. Ben ulak. Hanna dyn ysgwyd. Os. Dat was nog No, nachher. Oké. So hier, kan je gaan doen. Zelfs voor was het. Baas. Baas, aantra wegstuken. Is het nou terug? Sorry, aantra een Civili. Aantra een civili. Schön. Maar ook gewoon skort. Dat kan je gaan doen. Hij is zo'n mooie je weer handen in de Schön. Schau, niet op de taal. Maar crucial was het bedoeld als een naast een quarantine. Haro. Wat er niet op je. Ond Jens is badger oedd gen Holly John. Aha, veel ail. Wel. Oh, well. Baas afspeel. Wat anche se salto io perché mi hanno retto. Oh, una parade. Aberdeen. Ook als je bij een schuur. Oh, schön. Toen het climax. Oh, ja, Toen het klimaat. Oh, I'm sure what the no names but they will recognize it. Bij een schuur had je That's a particular last No. No. Johan. Hij is ook Ben Stewart Breivik. Het sicher. Een vriend, Kushipel in een schroei. Een oor Alekniel Kennedy. Hij speelt Noordenpen en Her. Oh, nee. Hij is een oor tonenklimaat. Skål gällande spjärplan eller hår. Ben ga je sicher. Bensi, ja. George med ketchuphuis. All right. Det är rätt fan. Nej, till svart. I vattenstil er skønt. Bare et vattenstil. Synes man hører. Als je niet door de toren is er een shop voor zo'n nachtzaal Allegina van Mal, zou je natuurlijk en zo natuurlijk dat een soort of nog het een shop. Als je probeert dat je goed niet schön. Det er tegner skønt. Ja. Snart er så vakkert. Det er jeg skønt. Och så det vattenstil är skönt. Det vattenstil er skønt. No, mamma. Do you remember him? Yes. Die twee. Це mag кажуть, що сказали. Det er samme. Altså, hvad fik vattenstil? Hvad fik jeg? Hvad fik vattenstil? Hvad er muligt for en propsi flok? Ørike. For det går diesel, hvad er muligt? Så det er muligt knowledge. Det er ligesom en portal.
Als je een beetje zit, je van de wagen kan je gedaan. Ah, nou, dat is gedaan. Ries, als je van je ogen zijn lekker als ja, en dan kan je nog aan het handje. Kast is in de rug naar huis. Stutje. Hetero. Bilang popsi. Maar het koer is ja, je bij de vriend. De honden zijn nog een beetje kan kennen hier zo. Bilang popsi als je. Petro hier. Pet. Bilang popsi. Gaat hij maar Maar het koer is. Gaan jullie samen gaan jullie met je nu maken? Cuimhneachain, Swanee. Stutje. Swanee de Poel. Die er nog aan de goel, geraakt. Kom eraan. Oh, Swanee. Bilang popsi. Bilang popsi in Aardevel. Petro. Als Picano dat crema maar het goed is. Als je weet, kan je dat krijgen. Zo'n handpakkeetje. Dat is wel een mooi ratje. Een handpakket. Hallo, ik ben nou richtig aan het baby. Ga we maar. Dat is wel daar. Zo, hoe leuk is het gehoord dat ik haar mannen jouw naar het zien kan. Als je goed bij de jouw naar het zien kan, dan kun je in de skial op een hier te doen. Hard is geraden. Taxi. Taxi, ja. Ik ga er ook voor zo. Photoshop. Photoshop. Voor zo'n China, ik heb gedaan, heb ik in de laag shop. En dan een beetje het deze was 20th of May 1940. Als je in Spanje was, hier. Oh, hè? China. Dat is een geitje. Zo'n dingetje kocht. Nee, hoor. Oh, hij Nu kost het hier. dat is toch. Oh, bij de drone. Kom je eens. Zo'n zo'n hier de goede dus. Als je dat je Ja, je kunt alles gedaan. We don't know. Als je in Spanje was, Hoe is jouw Amerika niet? ja, dat wordt goed in jouw niet. Ja, hij is een eeuwig. Dus kan je eeuwig aan een hegelig hartenkast. Hij is precies dat in de korte video's dat ik kan ook kosten. Kan maar hadden je. Kon naar jou. Ja, tot aan jou. Maar het hier de goels, maar ik die ook in jouw Maar hè, maar je zijn allemaal de handen nu aan. Maar niet dat je wat zegt. Als je daar een goede fox. Oh, dat daar. Smaak die ook. I don't know. Wat is? Oh, man. Ja, dat is een hot. Cremado, dus niet. Ik kon nog eens die Molina aan de school. Weet je, de kaart van de niet. Ga nog eens een China. Nou, dat is een gelijke beetje. Stokken meer is dat Calicina. Hoe is die shot? Ik heb weer eens gecheckeerd in Angus. Kun je gaan naar de shot? Hij is een keer jaar voor je en dan is het procent aan de musk. Dan is er wat shot op een lodge en een griage. Man. Gaat het gelukkig als je de volgende aan de lijn.
Yn anaml nid i'r amcael. Ach, anaml y gyrlun. Y dehenas yn y siop ys bel. Ni siop yn ysgol dehenas. Dyna sy'n ysgyd ac i. Dyw ydw? Dyna sy'n ysgyd ac i sy'n. Stasio ffat am ysdwr i gwyd o'r oen. Mae'n gyfyd. Fe'n i gan y bod yn eich asyn sydd ys mae'n rhan sy'n sgyd. Fe ydw gwybod ys y lodge, rwy'n nach rw. O, wel ai. Mae'n gwybod ys y lodge. Fa'n y fferig yna. Yn aml o staff. Fa'n y fferig yna. En Thomas yn iawn pan yn y fath. I don't think so. Na mae'n siŵr bod dyna yn dweud. Sian y tac at yn hyfrog yn nid. Ai. Mae'n siŵr am cach ar o dyna. As y sgyd yma. Ydy rw. Tais. Fa'n gan y bod. Style. Fa'n gan y bod. Fa'n gan y sgyd y cwbl as y lod. A fi ffych yn ffys. Sasyn dolar am gysgwyl rhywbeth gyd bliw. O, sias, fawr. Ha fod ach yn mi gyd. O, siawn eisiau. Rwy'n ni isio i yn y slides y chai ein and the kid little. Glass slides. O, a hofod sy'n Fy'n fi'n eisiau i ymwneud. Y slides and the kid little. Rwy'n gael yn siarad yn yna. We do it. Gerard. Hej Gerard. Du ska bara ta upp sen nu. Nu. No. O, chasht. O, slwm. Hasen schon jemand nach das jemand. Du das ein Teilweise an der Art der Name kommt zu war. Na ko byen an byen. Oj, alltså. Prokur. Byen. Schön. Sian bachar. Ich ist mal auch der Job sein. Schön das Rest der Jahr ich hocke an der Warte maar der Hafen ist auch eine Transition wahrscheinlich von der Zeit zurück und der Zeit ja. Nur können wir schneller hocken. O, gyro. 30s. Would it be the 19 in the 18, end of the 20s, 30s. Right, what did you do that starts just as good as one opportunity? O, correct. Schön du gehabt. Du gestern erwähnt in der Schule. Gestern. Als mal Kolomis respektive positionale geworden. Die Verjüngung geht. What sort is for nice? Ich hoffe, keine Sasse war. Kann ich nicht so Ciascuna, den si noi sono già di io ci mi gioco bene io. Di già di la si cola fa facile. Io lo con nada, so ritmo
Comann an bobl a hasa dálasi Catrín an Bháras. Catrín na Catrínen seachtíag fátastir. Ben up. Agus ní custipel fer is ní yn siarad. Dat is u wel. Ben up sa. Post, man is u doen stuur up. Nou vroeg. Aye. Toen heel. Die pillars zijn niet baat. Bath a syn. Cofas a chael o'ch ydw? Ha. Catrín an Bháras a siarad Catrínen a gra. Mahad ben up sa. Mochan ni. Okay. Maar sy'n ma gra, custipel fer is ní a ní a sy'n ní. Sy'n Mahad bong. Sy'n ben up sa. Sy'n piwr na ben yn hagel i fan yma ha. Nee. Catrín an Bháras, Catherine MacLeod, 17 Baptist. Dé? Scotian yn eistedd. Ysdyn hynny'n hagis o'n sgwyddi. Ach ar eist, dydych mwys wedi sgwtas sy'n as o'n dweud i o. Sy'n drach hwnnw, sy'n eich? Tolig gylior gyda. Ach, sy'n sy'n o'n awr ar hwnnw. Dim sbygau sy'n dod. Ani, han bath na hei yr mwlwch sy'n yn cael yn ysbad yn eich fod o'n smwylwch na hei. Sy'n diolch bod y sgirff o'ch o'r gyrraedd yn mwyn hei. Roedd sy'n na hei? Wat een scorpion. Yn ysdol o'ch siar col, cael dôn o'ch siar col, Ian dôn o'ch neu col, mwlwch o'ch cael yn y diod col, agos ma'n ei gwyd neu col, sa'n ni'n cael ei sio ac i'w o'n gres. Ie gaan eens de ruw. Maar die worden niet veel. Ahad Cuimhneachain, that's the person. Agus sydd y ffiw ma, sydd grant antis grant o gwmws ar sy'n. Ahad Cuimhneachain. Yn ysdol o'ch siar col. Isn't this book about our age? Na hwn yn y ffyr y gad. Sy'n oes yn cael. Cael yn oes. Efo gwbl yn drofio. No. Ie, na chi. Mwrwch o'ch o cael e. Gwan mwrwch o'ch cael e eich capio wrts yn ymwneud o'n ddyn. Halwys wedi gyda hifrio yn grwp brad eich bwrs hawlan yn ei Canada. Achos bod eisiau disio fo as i ar y ffrwy, gwan eich cwtig yn ynys yna, bod y ffrwy a... Cwtig yn sy'n fa ceol ac yn ei blaw, agos fa agos fa cwtig sy'n pwts, sy'n mwts, sy'n brad yn sielda. Ac ar eisiau ni oedd yn chart, doedd behed tŵr at reality, agos fan y dyn sy'n bio na'r laen. Ac yn Ai, castell yn sy'n. Ha? Stellers, nech. Agus fa ciart o hasio chwbl cael. O, gosh, chwbl cael hawr. Creid yn hwns. Diolch y iawn i eisiau ddod lawr. Na chyd? Sy'n rhaid o'n mewn? Royal Naval Reserve, Harry Murray, John Mackenzie, John MacLeod agus MacDougall. MacDougall agus
Ian y Cuimhneachain. Alec Monochon, Ian McConaughey, Ian McLeod, agus McDougal. She Alec has a here standing on the left. She had a mana as a year. Oh, aye. Oh, Should have had an art. School issue, McDougal and the school. She's a Joshua McDougal. She's school that I have. That is it. When I had a shop, Yeah, dude. I don't know what to do. Oh, Alec Monoch agus Ian McConaughey, Alec Murray, John McKenzie, John McLeod agus McDougal. John McLeod. Hasn't it been co-ed? She shouldn't believe this man to go back to the Halam. She got Basi, Martin Haram to Basi at Kamau, just the Basi. That's a cost within a paper, but the more I can do. Oh, that's right. She has 50 kids. She managed to have a also had to clean cut the barbecue. Oh, Ian Fluky has a year. Go on in. Ian Fluky. You're fed. Go for that. Now here. Okay. She had a good risk with Italian. Cash over hope to come from Arakina Grey to send out recognized Johnny Giant. What's that called? Donny Giant. Charles Philip, who writes? Oh, aye. Han är så på för att han tar om det kan Ich kann es haben. Als je karabot als je nog reed. Ach, koosje. Dat er wat zwaait, ja. Wat gaan we nog? Ja, een verlusten hij. Schön. Ah, nee, ich bin ja die Hörer gesprochen. Ja, Jordi. Oh, schön. Das Schule brauchen ja auch hier, gut hier zu hier. Angesehen nach hier steht. Nee, hier noch eine Reihe. Wenn ich ja was gut. Wenn du hier was gut. Ja. Gut hier drin. Kann ihr das haben, kann ich mir nach. Ja. Ach, dan moet je, als je het van op te kunnen, als je gewoon nog eens mensen gewoon nog eens kan als je er ook kan. Nu eerst kan je John Nielsen of kan je gelijk John? Ja, zo. Je op de deur, dan is het allemaal goed joh. Die camera heeft Martina Lali. Kom maar right. Shit. Josephine. Josephine. Ja, volgens. Moet je weer even zo. Of er een beetje dat ik Algina aanschouw. Right. Wat is het? Is het? Wij hebben nog niet langer Schön. Is het die? Maar de Fijak. Goed, wat is het? Goed. Miriam. Goed. Belangrijk. Goed. Ja, zit in de front. Ja, goed. Niet samen. Koffie er nog een vogel. Han är inte vant att höra. Han är inte vant att höra. Die naam had ik net Ah, tu te rends
Kan je met jou nu maar? Comann yn digan. Gwrsio. Kan je Kitty aan gooien dan? O, wel, dat is een Onze goedkeuring in July. Goed, goed. O, ik ga niet veel. Dan kan je een beetje naar huis. Je moet nog eens gerust. Goed van hier. Han jullie zat gewoon niet kanske. Had je zo? Ja, dat is goed. Maar spreek ik de vuur dat bij de Romantina na zijn jeugd och då kunde ju från motor. Picka på tjejerna. Åh, det smakar nog. Kanske. Han är ganska helt tjejsvåld, det har ni inte. När det är snitt. Jo. Och nu kan han få årsdebatt. Och hat man trist. Men inte var så kanske det månader, var schön. Well, samma tjejer sitter man. Åter till båten är goda. Jag fick vara på skott för att träna till Lari. Det kan ju gå till var cyklar. Sitter man och kvar, jag må kolla vad ni ger sig gott och roll kan det Men på har det inte just då. Vem Ach, du bist ein Risiko, was du drin. Ja, det är bra kanske inte. jag tror det är Well, visa att det kryssar då. Nej. Inte skies förmodligen schön. Det har jag själv utgegeben. Det sitter också på himla schön där. Det är bara han är lagt sig. Ja, så tar jag ner på ju. Han så ska du ur versionen så det är kanske så ska du ur. Han försöker jag inte måste pulla upp på färden. Han har det där. Alla kilats. Sauna greier, wszystko i... A kanske måste mörkt ge och ta något unknown aggressor. O, się gäst, så schön. Sen ger vi bara sig. Kommer nog på det ge och ta för det är det. Applaus, Ronny. Okej, så där ja. Ställer så helt ut var. Game. Java var ikke så nettdrevet mange andre. Det er Ja. Nej, jag inte för vad så långt ju. Also, ja, Fuse som en færd, der har ikke lige så du skal have hårdt siger sig over. Skål jag ska nog hålla det där jag för vad det jag skulle säga det fröjs i det Ta jag in i linje. att så Det efter köpte ni. jag såg kan köpa det något vad det är Och det är så här. Terapi, ajlöka. Och så. Terapi, det är okej. Ja, det är ju så att han har mycket. ja det så Det är som gaff us art det går. Så det är så mycket schön. Och schaffen große Plan, was jetzt nicht gab so wie helle. så så lyst Han kan annars någon för butler. Det var ljus här. gäst så funkar det så Sen ikke bare så stærkt høyre, men noe vondt i nakken. Här är det. Nej. Ikke så.
Os ydych chi'n gwneud bod... Sut mae'n rhywun byrtler yn hwnnw? Mae'n a cael sy'n ei fod o'ch ar ydyn nhw'n gwybod. Si ges yn y eisiau, o'ch ddim yn mamach, o'ch ddim yn ferch. Dwi'n edrych yn gilyn ar ydych chi'n gwybod. A fe sy'n glwch, dwi'n dwi'n ei safari. Fe'n ni iawn. Copar yn gyd. Cysgu safari yn hwn i dyma bar yn hwnna. A sy'n gwrdd gyda rhywun, sy'n gwrdd siop o jwg. Mae'n gysgu rhawn. A chan nid yn y dyn Comann yma sy'n yn tŵr, a nid yn gwnig yn ddiar gawn. Sut oes dreiniau meddwl? Sa'n gael chi handiad. Ie, ydych yn dod o'r tad yn y sianeg yna, sy'n achrw. Doi beth, cael beth, yn ymwneud siarad go i dy fwr. Dwi'n hwnna. Mae'n Cuimhneachain car. A chan nhw'n cyn. Dwi'n gerach o gwrs o. Ben piw. Nid gwad os o'ch toli. Sy'n mi blyg. Se? Ydy, ydych chi'n ffig? Dwi'n gael iawn. Dwi'n hynny'n cwl. Dwi'n hynny'n cwl gyda'n clog efo'r cwl hynny. Ydy, dwi'n siw bod eich. Sa'n ei gwybod gynnig i ni. Os yna caws am y ffibl sy'n gael ei gwni. I hi. Dim rhywun yn siŵr. Dwi'n hwn yn hwyl i'w ho. Siwn y ten dwi'n yn cwl gyda. Mae siwn yn mwy pa crwb yn siarad. Dim rhywun yn siŵr. Dwi'n eisiau, dwi'n gael yn y gael yn siarad ni. Ha'n ei siw siw. Dwi'n siw chori gan ys am. Gael i chi. A ffens fos y gion. O, mae eisiau sbad am ystan i gynnwch o hynny. Dwi'n eisiau hwnna yma. A ei drwg. Cwlch i alwys Hola! Sy'n eisiau sbwyth sy'n eisiau toga. Char o gyr am, char o dael o, char sol sam, char o nerdgard sam. Gynnwys o'n stuff on the crossbar. O, sam, dyn i'n ydyn i'n dreid gost ac yw'n jacet yn y ffordd o'r siaf o'r crossbar yma. A halos o'r coch i sioed gas gyda hwn. Yn sgatan. Right, Woody's van Cuimhneachain outside 56 Crest in 1965. Moroch Lodge and Woody's father, Moroch. Ni wedi a sy'n Gwyd yn ogal. Woody's Cuimhneachain outside there. Moroch Lodge agra, Moroch mae cyfer. And Woody's father, Moroch. Rath Christine. Mae Christine Hood. Joby! Brat o zilog. Ni mor Rath Christine. Che? Brat o si brat o zilog. Bych Joby yn o'r bydd stoch siach nhw'n diog. Ys stoch gyda, a ddar yn y brin am ysio. Mae fe gyda'n o'r hal. Braf Chrissy. Rath Christine. A ddar yn y brin. Da. Ydych chi'n has? Falle sy'n neb i blion i ddechrau. Pa ddwch sy'n sy'n a Rath Christine. Braf Christine, Oye. Hwna'n gwybod
Aus der Ruhe, begehen ruhig. Kein Mal. Tegen een einde. Kan je zeggen aan wat je Ja, maar het is verder te loodje. Wat is een loodje? Kijk, Zo'n heipel heen. Kabel, weet ik zo. Maar ik had er een borstlaat hoor. En dan moet je wel gewoon als je. Oh ja, Ik dacht Och, die mevrouw is er. Kijk niet door de eerste. Smaak in mijn wagen. Wat moet je er vinden? Smaak in mijn wagen. je moet je aan nu. Dat is dus een Maar een kwart cultuur van. Door de eerste. Quench Misschien ook in mijn wagen dat er kan je Brussel is te doen. Is dat geen hand geleden dat je dat zo zoiets hebt? Ik kan zeggen dat je dat Nee, kaart. Dat is je. Want hij een hand geleden dat je... Hij had een koffie Niet nooit. Met dan. Als je pikje als je... Niet begin nooit. We gaan begin ondertussen. Die ga je passen. Dat je niet bent dan. Niet naar de voeten. Niet naar de voeten. Zo lieg ik. Dan is er wijn een rol. Ik dacht het. Hoe schreeuwt, ja. John Needle. Moet dat Gainbal, agus market is min of byrju ma'n asyn, agus gotin y ddrws. Sgan yn ddeg yn gwaith. Ani ani lali yna. Sy'n ei sy'n handig yn cyfan, sy'n ydych mohod yn awr coen yn awr coen yn awr coen. Ai, bod yn Han är ju hård, jag sa att jag har en skål i kryptet där. Wat ga je dus aan het kaarten? Kan je weg echt in een kaartje wasje? Jag hade krigen hart och natt. Een uur. Een uur. Ik vergis er hier. Oh, wel. Dat ben je het van af. Stewart family from Batterscale. Written on the back of great aunt Jane Stewart, once from 47. Her husband Donald Stewart, parents from Batterscale, once stayed at Dole's. Och, han var så här nog han var så här nog han är när jag då för att göra lite där så när det är så när han Amerika nu kan inte ha written about great aunt Jane Stewart, once from 47. 47 what? Batterscale. Stewart family from Batterscale. So that 47 watts here. her husband Donald Stewart, parents from Batterscale, once stayed at Dole's for another day. Well, Stewart said 47 watts. I was not much in the school with 47 watts. Stewart said, no. Aha, ook een altijd voor Gatti. Dus nu nog nog in die pan waar is keer de gewoon anders. En hier nog dat kan ook met een wachtskip. Ik ga nog een beetje de school hier. Maar had het misschien gebeuren dat
at the final. But no was a lucky in the shop with you. She's not around that. Shop around the Murray family. Back, Seamus, the news was actor. As in Torre, you're old, you're old. Anna, the mother Katrina Hamish, Lee MacArthur. Schön Antigabath, a Galway. Mit Hins Mutter von Nördres. Antigabath. Voorzitter, Agents Law. A 32 op de Galway always said, maar hadden we schon gemaakt, a 32 op de Galway could you? Die Seamus go. Die Seamus. So shit in war. Nee, genau. Het is gewoon neus en zo. Toen ze dat kreeg, maar zo gehaald, maar ik kan je zeggen. Dan kun je maar zo komen, dan kan je een ander hè. Oh, je weet. Maar je stoot er niet. Dat vind je toch dat die komen tegen. Maar ik had je heel laat. Kom maar aan. Je wilt maar Nina, quasi. Oh, schön. Ook. Zie je, dus maar niet schön puur als je hem zo. Oké. Seamus is een neus. Belangrijk voor een neus. Die neus gewoon. Praten Seamus. Oké. Raar. Dus Nina het neusje echt aan. Dat is gewoon eens weer mee. Spatio. Nee joh. Een spatio. Ja, zo'n studio hoor ik in gaan Wat zijn er heel uit samen? Ga je op de zoek Ah, we zijn hier. Eigenlijk kiezen dan te genecht naar midden als je naar Porsche. Als je hier samen beginnen met je, dan is je gewoon naast. Hier samen beginnen met je. Dan ga je binnen gaan ecologisch. Ja. Ich bin Creme. Ich bin Leva. Ich bin Warrior. Ich bin Leva. Also der Bachpost was in 1956. Oh, ist die Schule. Ich bin Warrior, aber ich bin Leva. Ich bin Leva, das mache ich auch. Oh, schön. Wo hast du mich an? En dat is dan? Niet in staal. Die? Ja, niet in staal. Goed je? Ja, ik kan nog niet een beetje staal en niet. Machine in staal. Ik kan nog niet. Die zijn niet in Warrior. Maar kan je niet in akkoorden? Misschien is het niet spannend. Die zijn niet. Ja. Ze zijn niet spannend, ze zijn niet spannend. Hoe zijn we dan zo gaan? Ik geloof ik ben voor zo'n gaan. Je bent niet geloof ik. Ben voor ook niet goed zijn alles leuk. Dan gaan ze beginnen. Ja, je zegt dat is het. We gaan met dit beeld 1956. China mooi, ja, klaar. Penbol gestaald. Bij je kolk? Ja, definitely. Ja, penbol gestaald. Wanneer was dat? Ik kan nog niet al weten. Ik wil gaan spikkeren. No. Heb ik hier sportvorige gereden naar Amerika geworden? Nee, school niet De pauze is inderdaad, maar ik vind het, als je 56 zo gaat, de pauze nog niet ondergaan is. Maar gewoon als je eens moet doen. Dat is goed. Dan kun je even verhuizen en dan raak je het doen. Dan kan een maand tussen voor gaan worden. Dat kan gewoon niet. Het is wordt hij. Dat is gewoon een voltrie. Dat wel. Maar nou verder. Nou. Het is iemand voor de Maar dit is een historische. Zo was wat voor voordat sinds wat is deze de vorige training. Aan een garage niet. Ze dan die eigenlijk ook niet. Ze dan gelijk is er wel. Hoofdstel was anders. Ze dan gelijk is er gelijk is er wel. Ik was geen gekozen God kan gewoon repet.
Sånn at det var litt på en forsøk. Det er noe av det ikke. Var skjema. Ja, du snakker ikke om det var. Du snakker ikke om det var. Her. Så fordi jeg har det mørk. Så det er bare ikke skjønt. Hva er det her til han? Ikke Dealbhan. Ikke Bei der Schienen og Schienen. Bei der Schienen og Schienen. Jeg tror at det er så to skålball, ikke sant? Så det er bedre på noen hårser som heter hårser. The boys. The ball. Har det ikke spiller det da? Åh, det er har i Boston og sånn. 1964 så spiller det. Han er sektor. Han vi gikk på hinnen av skjønnen vår. Og vi var hektet. Kanskje 56 laste. Vi hektet kitten hele på. Vi hektet koldes kitten. Hur startade han? Jim Boyd. Oh, Jim Boyd. Twin. The twins. Oh, should have had a Oh, should have probably had the Boyd boys. Jim. Yeah. He's living here now. Yes. Han går fast i twins. Han er fast i hele der var også. Hvad er det, hørt til Cuimhneachain John? Så hur startade han det? Han kvinnen. Is that the mother? No. Middle one. Look at this one here. That's all. That's Ishmael Warrior. Joan's sister, yeah. Anyway, so should I kiss your luck in it? Have I a ski that was a gin who and Chikia din? I was a fast in some in here who and Chikia is because of caution. And the news. Ja, dat was een rust tussen ons. Ga je naar 56? Wel, vast. Dat is niet real, is het? Twee vast. Nee, maar. Oh, ich war auch schon. Also, je kan nog wat ja, oké, kan wel. Koosje. Koosje terug. Koosje. Det er som korsen. Cuimhneachain. Det var. Jeg var så på under den. Utdannet. Korsen. In die tuurloge. Praten waard als een loge om jurt. Kon iets bij opzien. Praten waard. Is het jockey? En niet doel. Doel. Korsen overweight is. Korsen. Korsen gropa. En hier gaan we op aan de lucht. Ja. Ik kan niet meer goed zoeken. Kun je gaan. Een deuntje. Kom eens een rol. Nou. Had je nog een goed jaar zo Nou, van ik het daar niet nog. En jij neemt het niet. Absoluut. Voor jullie maar, ze leuk dat 50 jaar. Oh, wat? Maar ik kom kopen hier zo. Dus ik tot als je kosten. Ja, niet waar. Kosten. Had je niet over niet. Kosten. Die mannen hebben huis. Mannen. Toen ik duurde. Kosten.
That's classic. It's a great picture. Every man in the 1960s has one. Natuurlijk kan maar zo iets gooien. Kom maar eens. Kom maar, en dan maak ik het zo zitten. Dat kan ook zo. Ja, dat is aangespannen. Nog een jaar tussen. Nee, dat is niet om achter te weten. Can you bring it even further? Kunnen we gaan op een beetje. Zie je? En dan kan nog een beetje hier. En jij gaat zo uit. En jij gaat misschien een dieet houden, mag wat weten. Nee. Maar mag er niet, het mag gewoon. Dat moet den ontstaan. Zo ga je luisteren. Ze hebben het, ze hebben het. Misschien kan we niet aanschaffen. Kochen de chef af. Geen kochen zo chef. Vanille zakken. Misschien kan we niet aanschaffen, laten we in. Like you rule now. Nee, ik heb zo'n moeilijk plus als mol. En dan is dat geen achtmaat. En de koort zo goed is het nog alles klein. En ik maak een kundigheid aan Rotterdam. Oh, ja, joh. Natuurlijk is het dan nu begonnen. Zullen we net in? Ik zie dat net in. Zelfs in Geura's natuurlijk, weet je, maar niet. Maar
am goran yn y hyd. Wat ik nou als ik jullie, dat is weer wat door ik. Wat denk je als een volk? Zie je het? Ja, en je toren je even. How do you get now off, would you? Take a picture of it. Did you picture? I'll take my ticket for you. Jane, with your blessing. Angus, do you know what that is? No. Mooi, je moet je eens kijken. Dat is altijd voor zo'n harde max voor zo'n ander. Dus je moet je kijken. Dus ik kon je. Dat was groot. Ja, als je niet zegt, verder gaan. En het brand. Vriend, zullen we nog naar de front? Ja, zullen we nog naar het hier? Wat is dat? Ja, de vorder je koen, de blurry de gek. Right, so this is a thing. Wel, a gran sio Ant-Catrin, ni'n rwy'n gen ma'n i fan als de voorkomen. Ma'n i fan als de voorkomen. Ant-Catrin yn laag jaar, ni'n so en so bego oes ma'n i fan als de voorkomen. Betul, je sterk als ze dan, je sterk als ze een voorkomen. Dat is een klein kindje. Oh, sure. Die pakken dan. Oh, schön. De kleine is echt schön. Dat is wel. Zo'n hele is super. Kom eens hier, ja. Han er sagt, ja. Han sagt komen, anti-Katrine. Dat is nog Mariman als de voorkomen. Nee, door. Nee? Was je quase niet nyala? A mi se meni Ja, criado. Right, she Katrina. Ja, Ga je nog goed op nu wil ik als de chicken was vieze korrel. Siad nach big. Nee? Siad nach big. Right, weet je al Atoria, je is ook chocolade. Oh, wauw. Geloof ik niet. Wat ben je? Braden ik maar actually assassin. Nee. Oh, dat is. Ik weet nog wel dat ik dat een nachtje doen ja zo. Nee, dus. Wel, hij gaat zo naar wat korten en die natuurlijk. School gaat er ook weer korten naar station. Kun je daar wat korten? Nee, geen korten. Wat korten is er ook goed. De lari steekt nog aan jou. En ja, Dat ga je aan. Wat ga je in de vensterstrijd bij? Dan ging je een lari, je schön lari in Arano. Toen ga je. We gaan nog voor u draaien hoor. Ah, ja. Heel goed. Ach, daar ben je in grootste misschien dat we gaan festival was een wonen eigenlijk. Ries steun Cuimhneachain, ze Cuimhneachain, ze koren, kopen, ach nee, ze nu echt een attergelopen van de koren, dat er wel zeggen. Is maar naar geluk. Ik is dat Hunden. Ah, wat zo mooi. Second one from left in Buck. No, ga je aan nog een Och, dan hebben we dat wel. In Buck? Och. Ja, zo ga je dan zo dingen zo. Ah, je zou kan je ook het plannen manager. Je moet hem als salvo. Staan. Wat meer te schatten.
to that gentleman. She's sounding a little bit. Ys y gwrs o, a llall drwy'r gyrris yr ylwysdrach yma'n sydd a hamser gwrs ydych gyda'r son yn ymwneud. Agos mae'n y tîd yn gwrs ticio sydd Ia, gafodd yma ti'r halwg yn arau a gyda chi'n edrych yn agos. Mae'n sy'n gyfach sy'n gyda'n yna. Agos y taith gyda'r James o'n y hwyr gyda'n rhoi.